De ziltegroente groeit ontnota enkelt in het wild in kwelders Boetendieks. Om het natuurproduct in kossen groeien te litten, maakt Timo ter voort van Living Foods een kunstmatig eb- en vloedsysteem met zoutwater. Wie zie je daar om het water toch een beetje na te bootsen? Maar uiteindelijk gaat het om een smaak. Het gaat om een uniek product, met een hele unieke uitgesproken smaak. Nou, dat is net eenvoudig, maar ik denk dat het aardeslag is. Tenminste met de C-kraal, dat is het eerste. Maar hoe het makkelijk groeien in kos? Nee, het is echt een kwestie van vallen en opstaan. Zeekraal is een wichtig ingrediënt voor het betere restauranteten. Maar als seizoensproduct is de ziltegroente min te krijgen en binnen de prijzen heeg. Nou kunnen we eigenlijk alleen gewoon import zeekraal en Amstel komen. En ja, dat is toch lang onderwijs en daarop wordt de kwaliteit minder. Zeg maar. En ja, ik had hier uit de Kastbrun en dat is gewoon ja, volle steviger, sappiger en mooiere green. Dus ja, dat is zeker wel belangrijk. Er is nu al een soort belangstelling uit het hele land voor de nieuwe kostgroente. Deputaire Poepjes is optuin over het initiatief en ziet er om financiële mogelijkheden om het nieuwe Frieske product nationaal in de markt te zetten. Ik ben aangenaam verrast hier toch. Het is echt lekker. En als ik deze man zou spreken hier, Timo, dan denk ik nou, ik geloof dat toch wel een aardige niche in de merkenhest hier. Een god in de merk. Ja, ik denk het wel. Timo ter Voort verwacht door maximaal een jaar de nieuwe kostgroente onder de eerste klanten leveren te kunnen. De verwachte prijs? €20 de kilo.